PAR niet eens met schrappen vergadering. Oppositiepartijen PAR en MAN-PIN zijn het niet eens met het feit dat statenvoorzitter Virginio Brownbill de vergadering heeft geannuleerd, waarin gesproken zou worden over die video waarin Sylvania en het hoofd van de ontvanger ruzie maken, met daarbij ook de aanwezigheid van minister-president Pisas. Volgens de leider van de PAR, Quincy Kirigori, heeft de voorzitter helemaal geen bevoegdheid om een vergadering die is aangevraagd door 3 statenleden af te blazen. En MAN-PIN is bang dat de zaak in de doofpot terechtkomt. Ze noemt de annulering een klap in het gezicht van de bevolking. Er is volgens MAN-PIN ook geen enkele basis om de geplande vergadering te annuleren. En de PAR-leider Quincy Kirigori zegt dat dit een zaak is van democratie. Het is niet aan de bestuur van de MFK of wie dan ook om te bepalen wie er komt in de vergadering. Als het parlement vraagt om informatie, moet die er komen. Dat betekent continuïteit van de regering, aldus Kirigori.